ingang voor muskus of wat dan ook. Sprookjesachtige dingen. Ik zal dit even oprapen, want dat is volgens mij... Goedemiddag. Goedemiddag. Dit lag op de grond. Is dat van u? Ik denk het niet. Nee. Ik zal je even voorstellen. Bas van der Zwaan, L1 programma onderweg. Oké. Hallo, ik ben Tinto van deze winkel Fairy Tale Fashion. Hoe? Tinto? Ja, nee, Tinto. Alsjeblieft niet te veel reclame maken, maar Tinto. Tinto. Tonto ken ik wel. Oh ja. Ja, van de Lone Ranger geloof ik. Maar Tinto, dat is uw echte naam. Dat is mijn naam. Geweldig. Ja. Nou ja, wij kwamen hier langs. Ja. En dan denk je, dit is wel heel bijzonder. Wat En volgens... Ja, volgens de openingstijden bent u open. Ja, ik heb het op mijn webshop staan, op Facebook, overal op dat ik deze week dicht ben. Oh. Niet aan gedacht. Niet aan gedacht. Om dat daar ook op te zetten. Ik had het hier ook op willen hangen, niet uitgeprint. Niet aan gedacht. Mogen we desalniettemin even binnenkomen? Maar het is een ontzettende zooi nu, want ik ben aan het veranderen, bouwen, doen en zo. Maar natuurlijk mag je binnenkomen, ja. Want als ik zo onbescheiden mag zijn, dit soort winkeltjes, die zijn niet voor het oprapen in Limburg. Nou, in heel Nederland niet. Nee. Want waarom is dit dan zo bijzonder voor heel Nederland? Ik hoor het van de toeristen die hier komen, Ja. in de zomer. Ja, die heb je soms in Valkenburg. Ja, die heb je nog wel eens. En die hebben dan allemaal zoiets, of ze uit Friesland komen, of Drenthe, of Zeeland. En dan hebben ze allemaal zoiets heb je bij ons niet. En ik hoor het nou uit alle windstreken, dus ik denk nou, volgens mij in heel Nederland niet echt. Maar u bent geen... Hoef niet in u te zeggen hoor. Oh, je bent Tinto. Ik ben Tinto. Je bent geen geboren en getogen Limburgse? Absoluut niet, nee. Nee? Nee. Ik kom uit Rotterdam. Geboren en getogen in Rotterdam. Rotje knor. Rotje knor. Hoe kom je dan in Valkenburg terecht? Ja, dat is al heel lang een droom van ons. We zijn hier heel vaak geweest op vakantie, mijn man en ik. En nou ja, kinderen grote deur uit, kleinkinderen. En dan is het op een gegeven moment tijd, we kunnen iets anders gaan doen. En ik wilde graag, na mijn oude werk, was ik begonnen met dingetjes maken. Babyspulletjes, damespulletjes. En ik wilde zo graag een stenen winkeltje. Nou, dus toen kwam dit voorbij. In Valkenburg, waar we graag heen wilden. En een winkeltje. Dus wonen en werken op de plek waar je altijd van droomde? Waar we inderdaad zoiets van hadden, want daar gaan we ooit wel heen, ja. En dat is nu in totaal denk ik wel 2 jaar geleden. Maar 1,5 jaar geleden ruim is deze winkel geopend. Tinto, is dat allemaal jouw eigen haar? Nee. Nee. Ik moest het toch vragen. Ja. Maar, je ziet er ook uit alsof je zo uit Alice in Wonderland bent weggelopen. Oké. Ja, dat is niet zo gewoon uit Rotterdam dus. Nee, nou ja, dit is niet gemiddeld Rotterdams. Nee, dat is inderdaad ook waar. Dat is ook waar, ja. Nee, dat klopt. Maar loop je er altijd zo bij? Altijd, ja. Mijn hele leven al zoiets. Alleen had ik vroeger zwart haar van mezelf. Maar wel altijd zo, ja. Ik vind het fantastisch. Nou, dankjewel. Nee, maar jij past ook heel... Dit is jouw biotoopje, Zo hè? grappig, hè? Ja. Je bent hier zo enorm op jouw plek. Ja. Maak je ook dingen zelf? Ja. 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 Dus jij bent... Zal ik een lichtje aandoen? Zal dat helpen? Ja, Schijnen lig hier op mij. Oh, kijk nou toch. Ja, hoe vind je dat dan? Als je een prinses in de dop bent, dan ja. Ja, is zo, dat is zo. En komen hier dan... dit is ook al leuk. Hè? Het is een leuk duo. Lief, ja. Ja. Maar komen hier... Hoe gaat dat dan? Komen hier moeders binnen met kinderen? Of kinderen met moeders die...
Mama. Ja, mama, mijn moeder wil prinses worden. Oké. Ja, Maar maak je dan dingen op maat? nog niet, maar dat ga ik wel doen. Dat ga ik inderdaad wel doen. Dit soort dingen, dit soort dingen, die ga ik op maat maken. Nu zijn ze al heel flexibel, zeg maar. Maar dat vind ik wel leuk als mensen dan zelf kleuren en zo lengtes uit kunnen kiezen. Dus dat ga ik nog aanbieden. Maar ik moet even voorraden tulle, mijn favoriete stof. Ja? Ja, inslaan. Ja. Ja. En de jaren 20, Nou, dat is denk ik, hè? toevallig. De Charleston. Mhm. Ik vond hem gewoon zo leuk. En ik vond hem gewoon heel erg leuk. Omdat ik allerlei... Ja, ik koop eigenlijk in en ik maak zelf alleen dingen die ik zelf leuk vind. Ik heb niet een speciale stijl. Dat is het uiteindelijk wel geworden. Dus. Hey, maar Tintel, kom jij uit een creatief nest? Ja, toch wel, ja. Want? Nou ja, mijn vader was heel erg creatief met allerlei dingen. Meer op het technische vlak, maar wel ook met het mooi maken van meer meubels en muren en dat soort dingen. Mijn opa was kleermaker, serieuze kleermaker. Kijk. En mijn tante die borduurde en die timmerde hele schuren en schuttingen en die kon alles. Dus ja. En muzikaal zit ook veel. En dat is natuurlijk wel een beetje aan elkaar gerelateerd. Was jij vroeger al een prinsesje dan? Nee. Niet? Nee. Mijn moeder hield daar niet zo van. Oh. Nee. Dus die had kort haar, broek aan, stevige stappers. Niet dat getut. Nee. Oh. Ja, dan krijg je dit. Ja. Oh, dat was jouw manier van afzetten tegen. In eerste instantie wel, ja. En dat gaat niet meer over dan blijkbaar. En wanneer begon het echt dat je ook dingen ging maken? Nou, dat deed ik dus al van kleins af aan, voor mijn popjes. Dan knipte ik oude stukjes stof aan gort. En dat maakte ik dan passend op de popjes. En dan maakte ik hele outfitjes voor zulke popjes. Vond ik zo leuk om te doen. Ja. Heb je daar nog iets van? Nee. Oh, wat jammer. Hè? Ja. Ik zie het helemaal nog voor me. Nee. Dat is allemaal Zo leuk. verloren Het is gegaan. allemaal verloren gegaan. Mijn ouders hadden heel zorgvuldig allerlei dingen bewaard, hoor. Maar ik denk dat ik dat zelf in de loop van alle verhuizingen... kwijt bent geraakt. Ja. Ben jij nou ook een... Als jij door Valkenburg loopt, dan ben je een attractie, neem ik aan. Nou, dat is dus inderdaad zo, ja. Ja. Dat is echt zo. Ja, maar wat maak je dan zoal mee hier op straat? Kijk uit, je blijft overal aan hangen, inderdaad. Ja. Pas op, hè, want het is Tinto's lievelingsstofje, hè? Ja, maar daar heb ik dus een hoop van. Maar ja, nee, dat geeft niet. Maar wat maak je dan zoal mee hier op straat? Als ik de straat op ben, inderdaad, dan gebeurt het gewoon minimaal 1 keer dat ik erop aangesproken word. Maar op een positieve manier, dat valt me heel erg mee. Vind ik heel leuk. En dus mensen steken zelfs de straat over om me te komen. Mevrouw, mag ik even zeggen, je bent zo mooi, ja? Zo. Dat is zo leuk, echt zo leuk. Maar dat ben je ook. Je bent een wandelend sprookje eigenlijk. Ja. Oké. Ja, dat is hartstikke leuk om te horen. Nee, maar dat meen ik echt. Ja. Want dat vind ik... Ja, jij brengt kleur aan de wereld. Alleen al door de manier waarop je eruit ziet. Hoe lang zit je dan 's ochtends voor de spiegel om... Om dat er allemaal op te krijgen. Ja. Om mezelf aan te kleden, op te tutten. Of slaap je rechtop of zo? Oh, als ik dat zou kunnen, zou ik dat doen. Want het is inderdaad wel een klus. Ja, nee, daar ben ik zeker wel 20 minuten mee bezig. Oké. Een kwartier, 20 minuten, ja. Nou zei je net, Ja. toen we hier binnenkwamen, dat je had ook nog een vorige baan. Wat Ja. was jouw vorige carrière dan? Ik werkte als psychiatrisch verpleegkundige. Oké. Dat is iets totaal anders. In mijn beleving is het bijna het tegenovergestelde, ja. Ja, want dat is meer nachtmerrie dan sprookje. Ja, absoluut. Ja. Voor die mensen is het een nachtmerrie, ja. Ja.
Waarom doe je dat niet meer? Of ben je dat... Ja, dat heeft wat mij betreft een politieke achtergrond. Een politieke achtergrond? Ja, nou ja, door alle maatregelen. Je hoort het natuurlijk ook uit het onderwijs. Er wordt van alles ingevoerd aan monitoren, aan registraties, formulieren. Toen ik in de opleiding ging, dan was je de hele dag met de mensen bezig. Ja. En daar moest je je in verdiepen, daar moest je van alles mee. En nu is het zo, je zit de hele dag achter de computer en je bent met jezelf bezig. En ik vond het niet meer leuk. Ik vond dat echt heel moeilijk. Ik had zoiets, als ik secretaresse had willen worden, dan had ik het wel gedaan. Want dat ben je dan gewoon. De mensen zitten op de afdeling en jij zit achter je computer. Ja. Al die dingen in te vullen die, nou ja, eerlijk gezegd nergens over gaan. Nee. En waar ook eigenlijk nauwelijks wat mee gedaan wordt. Het is gewoon al die serieus waar. protocollen, Het is echt verschrikkelijk. En ik vond dat zo erg. Dan moesten we bezuinigen. En dan werd er bezuinigd. Niet op al die managers, waarvan er steeds meer kwamen. Die hele grote auto's neerzetten op het parkeerterrein. Door de week dan, in het weekend natuurlijk niet. En we moesten bezuinigen op de chips van de patiënten. Dat soort dingen. Ik trok het niet meer. Ik dacht, ik wil dit niet meer. Nee. Het is een herkenbaar verhaal. Ja, we horen het vaker van de mensen die we voor de camera krijgen... en die een verleden hebben in de zorg. Heel jammer, want het gaat uiteindelijk ten koste van de patiënten. Oh, zoals jij ook zegt. Dat is het, ja. Maar hoe mooi is het dan als je, als je hier je nieuwe leven van kunt maken? Toch, ja. Ja, dat is prachtig. Ja, dat is een droom. Ik vind het echt heerlijk om hier rond te lopen, bezig te zijn. En altijd aan het sjouwen met die etalagepop. Dat vind ik echt zo leuk. Waar komt de naam Tinto vandaan? Dus, het is uit het Latijn en het betekent met kleur. Nou. Omdat ik, dat is eigenlijk toevallig. Ik draag altijd alleen maar zwart. Alleen maar. Altijd. Al vanaf de 20ste of zo. Maar het is niet de naam die je met je geboorte hebt meegekregen? Nee, die heb ik aan mezelf gegeven. 40 jaar geleden of 30 jaar geleden of zo. Ja. Nou, ik hoef die andere naam, die echte naam, die hoef ik eigenlijk helemaal niet te weten. Nee. Als Tinto paste bij jou. Dat is het gewoon. Ja, precies. Dat vond ik ook.